Hallo, leuk dat je kijkt. Vandaag speel ik Getting Over It with Bennett Foddy. Ik heb al een keertje eerder gedaan op mijn kanaal, alleen die resolutie is ten eerste kut. En ten tweede, microfoonkwaliteit is ook puur scheid. Ik kan dit. Zoals je het kan horen, is gewoon echt belachelijk slecht, gewoon niet normaal. Dus vandaag doe ik het opnieuw. Dus ik ga een nieuw game opnieuw beginnen en dan hopelijk kan ik het nog een klein beetje. Misschien speel ik het nog een keertje uit, maar dat zie ik vanzelf nog wel. Nu is het belangrijk voor mij om, ja, weet ik veel, verder te komen dan hier. Want ja, verder dan dit zou wel fijn zijn op zich. Stel je voor de resolutie is een klein beetje kut, dan zal ik dat in de volgende video gaan fixen. Nee, niet? If you deleted your homework the day before it was due, as I have, or if you left your wallet at home and you have to go back after spending an hour in the commute. If you won some money at the casino and then put all your winnings on red but it came up black. Oei. If you got your best shirt dry cleaned before a wedding and then immediately dropped food on it. If you won an argument with a friend and then later discovered that they just returned to their original view. Starting over is harder than starting up. Yeah. If you're not ready for that, like if you've already had a bad day, then what you're about to go through might be too much. Feel free to go away and come back. I'll be here. Oké. Dankjewel. Meneer Alright. Foddy. Thanks for coming with me on this trip. I'll understand if you have to take a break at any point. Ja, dat ga ik niet doen. Find a safe place to stop and quit the game. And don't worry, I'll save your progress, always. Even Dankjewel, your hè. mistakes. Dankjewel. Fijn. Maar ik maak nooit fouten. This game is a homage to a free game that came out in 2002, titled Sexy Hiking. Ik maak nooit fouten. The author of that Nooit. game was Jazuo, Oké. a mysterious Czech Nooit. designer who was known at Zie the je dat? time Nooit. as the father of B-games. And B-games are rough assemblages of found objects. Designers slap them together very quickly and freely, and they're often too rough and unfriendly to gain much of a following. They're built more for the joy of building them than as polished products. In a certain way, Sexy Hiking is the perfect embodiment of a B-game. It's built almost entirely out of found and recycled parts, and it's one of the most unusual and unfriendly games of its time. In it, your task is simply to drag yourself up a mountain with a hammer. Dat is ook deze game. And that act of climbing, in the digital world or in real life, has certain essential properties that give the game its flavor. Okay. No amount of forward progress is guaranteed. Some cliffs are too sheer or too slippery. And the player is constantly, unremittingly in danger of falling and losing everything. Ja, dat klopt. Dat is een nieuw voorbeeld. Anyway, when you start Sexy Hiking, you're standing next to this dead tree that blocks the way to the entire rest of the game. It might take you an hour to get over that tree, and a lot of people never got past it. You prod and you poke at it, exploring the limits of your reach and your strength, trying to find a way up and over. And there's a sense of truth in that lack of compromise. Most obstacles in video game worlds are fake. You can be completely confident in your ability to get through them once you have the correct method or the correct equipment or just by spending enough time. In that sense, every pixelated obstacle in Sexy Hiking is real. Mijn muis vlucht uit. The obstacles Handig. in Sexy Hiking are unyielding. Hij valt weer uit. And that makes the game uniquely Oh, frustrating. even wachten. Mijn batterij is bijna leeg. A few moments later. Ik heb mijn muis weer But gerefilled I'm met de not sure batterij, dus Jazuo intended ja. to make a frustrating game. je had wel The beter frustration waarschijnlijk. is just essential to the act of climbing, and it's authentic to the process of building a game about climbing. Ah, A funny thing happened to me as I was building this mountain. wat was het? I'd have an idea for a new obstacle, I'd build it, test it, and it would usually turn out to be unreasonably hard. But I couldn't bring myself to make it easier. It already felt like my inability to get past the new obstacle was my fault as a player rather than as a builder. Klopt. Imaginary mountains build themselves from our efforts to climb them. And it's our repeated attempts to reach the summit that turns those mountains into something real. Het is wel gelijk, want als je niet goed genoeg bent in een game, dan ja, jammer. And that can be like working with quickset cement. You mold your ideas into a certain shape that can be played with. And in the process of playing with them, they begin to harden and set until they're immutable, like rock. And at that point, you can't change the world. Not without breaking it into pieces and starting fresh with new ideas. For years now, people have been predicting that games would soon be made out of prefabricated objects, bought in a store and assembled into a world. And for the most part, that hasn't happened, because the objects in the stores are trash. I don't mean they look bad or that they're badly made, although a lot of them are.
I mean, they're Even lekker trash in zeggen the way dat that food fucking dingen er becomes slecht trash uitzien. as soon as you put it in the sea. Nice. Things are made to be consumed and used in a certain context. And once the moment is gone, they transform into garbage. In the context of technology, those moments pass by in seconds. Over time, we've poured more and more refuse into this vast digital landfill that we call the internet. It now vastly outnumbers and outweighs the things that are fresh and untainted and unused. When everything around us is cultural trash, trash becomes the new medium, the lingua franca of the En nu naar digital beneden age. hier. And you can build culture out of trash. But only trash culture. B games, B movies, B music, B-movie? B philosophy. Maybe this is what digital culture is. A monstrous mountain of trash, the ash heap of creativity's fountain. A landfill with everything we ever thought of in it. Ah! Grand, Wow. infinite, and unsorted. There's 3D models of breakfast, Gen X's fanfic novels, scan magazines, green screen Shia LaBeouf, banned snuff scenes on Live League. Facebook's got lifelike bots with unbranded adverts and candid shots of Kanye and Taylor Swift mashups, car crash epic failed GIFs, Russian dashcam vids, discussions of McRibs, discarded, forgotten, unrecycled, muddled, rotten, untitled. Everything's fresh for about 6 seconds, until some newer thing beckons, and we hit refresh. And there's years of persevering, disappearing into the pile, out of style, out of sight. In this context, it's tempting to make friendly content that's gentle, that lets you churn through it but not earn it. Ja. Why make something demanding if it just gets piled up in the landfill, filed in with the bland things? When games were new, they wanted a lot from you. Daunting you, taunting you, resetting and delaying you. Players played stoically. Now everyone's turned off by that. They want to burn through it quickly. A quick fix for the fickle. Some tricks for the clicks of the feckless. Ongeveer. Het is wel een leuke game, That's toch? not you, you're an acrobat. Dat klopt. You could swallow a baseball bat. Dat niet. Maar leuk gedachtes. Now I know, most likely you're watching this on YouTube or Twitch, while some dude with Ja. 10 million views does it for you. Nee. Like a baby bird being fed chewed up food. Nou, niet That's 10 miljoen culture too. kijkers. Dat zou wel belachelijk zijn, oké? Als dat ooit een keer gebeurt op deze video, But dan... on the an orange is sweet juicy fruit locked inside a bitter peel. Wow. That's not Je how hebt de I auto, je feel hebt de auto, about je hebt de auto. challenge. I only want the bitterness. It's Oké, goed zo. coffee. It's grapefruit. Kom nog veel verder namelijk, It's dus... licorice. Weer goed. Ik denk dat hij klaar is met zijn voice lines, dus nu zal ik weer meer gaan praten. Natuurlijk denk ik dat de eerste met voice lines waren, dus dan wil ik er niet doorheen gaan babbelen. Dus sommige stukken zal ik ook gaan skippen, dat er iets interessants gebeurt of dat een nieuw stuk is. Dus ja, stel je voor er gaat nou iets mis of zo, Oh, dan he just lost a lot of steeds zien. progress. That's a deep frustration. F, Real punch in the gut. of, niet F, of. Of als er iets nieuws gebeurt, dan zul je het ook zien. Stel je voor dat ik het live ga spelen, met jullie als chat erbij. Wat achter de comments en ik zal er naar kijken. Dus ik denk dat het wel leuk is om dit live te gaan doen met kijkers die dan leuke commenten onder mijn gameplay. Dus, weet je dat ik het live zien? Laat achter in de comments. Wel, kan er niks meer misgaan. Dat is een grapje, er kan nog genoeg misgaan. Misschien is dit de juiste video voor jou. Maar, ik vind het wel leuk. Ik moet er niet naar te kijken dat ik hier rustig de berg op beklim. Met het leuk deuntje eronder van een of andere Mario game of wat relaxing music. Wat vind je achter in de comments? Want ik ben hier niet om boos te worden op een spel wat niet eens iets is om boos om te worden. Maar wil je dat dan wel zien? Ja, van dan mag je plaaien knatten. Dan mag je plaaien zijn knatten. Hij heeft genoeg keren dit gedaan en ook best wel leuk was dat om te zien. Ook een keertje gehaald, dus ja. Ik denk niet dat ik dit in één playthrough ga halen. Maar ik ben van plan om het natuurlijk te gaan halen op het einde ergens. Dus wil je dan nog zien? Of wil je meer van zien dan achter in de comments, want ik sta altijd open voor ideeën. Oof, sorry about that. En het ding is dus juist, sommige mensen die
worden boos om zijn commentaar. En dan denk ik echt van... Soms hè, is het dus best wel fijn als hij een beetje commentaar erbij geeft. Want hij biedt zijn excuses aan. In feite hè. Sommige mensen worden helemaal gek ervan. Dan denk ik echt van... Wat? Hij is juist vriendelijk. Hij is juist tegen het ragen van iedereen. Ik ben toch weer zo boven, dus mij maakt het vrij weinig uit. Maar het is grappig om te zien dat sommige mensen echt hard kunnen ragen gewoon. Maar ik ben dat niet. Ik ben een heel kalm, rustig persoon. Soms. Ik even bij of soms. Ik ken het wel, want dit wordt straks tegen mij gebruikt. In heel veel momenten. Dus ik ben soms een rustige persoon, maar ik kan ook wel zijn hoor. Dat is een leuk stuk dit. Bijna. Ja, oké, dus vervelend. Niet op de auto. Zo. Keep on trying. Don't let it Het get. ding is namelijk, als ik op de auto land, dan land ik dus zeg maar achter alles en dan ben ik weer bij het begin bijna. Dus daarom ben ik altijd blij als ik niet achter de auto val. Want achter de auto is namelijk altijd helemaal verkeerd gewoon. Als voor duidelijkheid, de auto is namelijk hierboven aan de glijbaan, dus... Ja, ik kon het net niet zien hier, maar hierbovenop de glijbaan zit dus een auto. En die auto, daar heb ik dus eigenlijk aan de rechterkant blijven. Maar aan de linkerkant is namelijk... ja, de klif naar bijna begin toe. En dat willen we natuurlijk niet. Maar zoals Bennett Foddy ook al zei, het is niet spel om snel erin te gaan branden. Het is leuk om een reis naartoe te hebben. En ik heb het ook wel een tijdje in mijn vrije tijd gespeeld, dus daarom ben ik ook opeens zo goed. Maar, alsnog. Het is gewoon een heel interessant spel en wil je er meer van zien, achter de comments live. En, ik zou zeggen, als je nou nog steeds kijkt, je bent een legende. Leuk dat je er nog bent trouwens. Dat mag wel gezegd worden hoor. Hier, een applausje voor jou. Een juichding, weet ik veel. Woehoe! Leuk dat je er nog bent. Je bent een van de weinigen die dit nog zal zien. Nu je toch nog bent, join even mijn Discord. Een leuke plek. We hebben het te vaak over leuke dingen. Zoals games. Updates over andere games. En heel veel andere dingen. Dus ben er zeker bij. Ga gezellig mee, want ik vind het altijd leuk om mijn community uit te breiden tot een sterke, gezellige plek. Wacht hier. Even wachten hier. Dit is een moeilijk stuk dit. Dan moet ik nou precies daarop landen, op die andere daarboven. Dit is een klein stukje beneden weer. This thing that we call failure is not the falling down, but the staying down. Nee, dat is dus niet het ding bij mij, want ik ga altijd omhoog weer. Maar hij gebruikt dus heel erg slim woorden van filosofen. En ook zijn eigen woorden natuurlijk. Heel erg interessant voor een game, want dat zie je niet vaak. Dat iemand echt het woord gebruikt van filosofen. En fijn. Fijn. Is dat copyrighted trouwens? Ik hoop het niet. Even wordt wel copyrighted. Sorry YouTube, maar ik wist het niet. $10 shoe fits my feet. A $10 shoe fits my feet. $10 shoe fits my feet, and I ain't going to be treated this away. Going where the weather suits my clothes. I'm going where the weather suits my clothes. I'm going where the weather suits my clothes, and I ain't going to be treated this way. Kan bijna. En ga ik naar beneden. Die cliff lijkt erg moeilijk, maar hij is echt niet eens zo erg moeilijk. Huh? Hij zit toch niet meer af opeens? Fuck. Bijzonder. Nou, dat is een leuk deuntje niet dan. Ja, dat is handig. The soul would have no rain. Oh. Eyes for 2 years.
advanced shape. Oké dan. En toen was ik er boven. Het is gewoon een kwestie van heel voorzichtig naar beneden gaan. Wat er omhoog. En dan misschien haal ik het net wel of net niet. Ik weet niet. Ik hoop het eigenlijk net wel. Net niet. Nee, die ga ik weer vanaf. I feel within me a peace above all earthly dignity. A still and quiet conscience. Maar bijna. William Shakespeare. Nu haal ik hem nu wel. Maar dat weet ik nog niet. Right. Perfect. Oh. You cannot now believe that you will ever feel better. Oh. But this is not Be safe. true. Be safe. Be You're safe. sure to be happy again. And knowing this, truly believing it, will make you less miserable now. Abraham Lincoln. Dit is een van de moeilijkste stukken ooit, dit, hè? Echt dit. De rest van deze game is niet moeilijk, behalve dit stukje. Dat vind ik echt ook harde schuit gewoon. Niet normaal. Oké, ik ben er weer. Na een paar minuten. Ik weet jullie het niet hebben gezien, maar ja. Ik ben er wel weer. Het is vooral het moeilijke stuk, omdat die rotsen zijn een beetje bijzonder gemaakt. Nou, als ik goed op landen. Dus dan heb ik ook helemaal geen één reet aangaan. Goed. Expressie even laten vallen. Dat ik even kan gaan pauzeren. Dat ik hier een goede sprong kan maken. Verder omhoog, zoals dit. Oké. Perfect. Duimpje omhoog. Inderdaad jongens, doe het duimpje omhoog. Zoals je ziet hier, doe het duimpje omhoog. Jumpscare. Ah, zo eng. Oké, goed. Nou, deze It steen feels heen. like we're closer now. Composer and climber, designer and user. Ja. You could have refused, but you didn't. There was something in you that was hidden, that chose to continue. Nou, het ziet er allemaal heel erg moeilijk uit dit. Dus deze plek hier, die bewaar ik maar voor de volgende video. Vind je dat een leuke video? Zou je meer willen zien dat ik met mijn hamertje zo klinkt uit de bergen ga en dan vleeg naar beneden van? Laat het in de comments. En ik hoop zeker in een van de video's. Doei doei!